Ja, met Aki. Eigenlijk het lamentabel. Jammer dat ik hier op deze manier moet staan. Perota. Terecht. Semi Kebisa als eerste naar Promi. Het is terecht dat er zorgen zijn onder het personeel. En ja, dat mensen echt het zat zijn dat ze onder deze omstandigheden moeten werken. Dus ja, ik heb begrip voor de staking van morgen, maar ik vind het wel jammer. En ik laat ook weten dat wij aan een oplossing werken. Maar ik merk ook op dat die oplossing duurzaam moet zijn. Kemeng, het gaat er niet om eventjes nu mensen te verschuiven van de recherche naar een andere dienst. Want daarmee creëer je weer risico's op andere plekken. U ziet de mensen daarachter staan. Dat zijn districtchefs. Dat is het andere gedeelte van de recherche. De recherche bestaat uit de districtsrecherche. Maar ook uit de gespecialiseerde recherche. Dat zijn de mensen die u daarachter ziet. En iedereen in het korps werkt keihard en er is overal een onderbezetting. En niet alleen bij de DAR. En ja, dat vind ik het probleem en dat verdient een duurzame oplossing. Hoe sterk kunnen we die verwachten? Nou ja, kijk, we zijn nu al begonnen. Sinds ik er ben zijn er gewoon klassen, net zoveel klassen als dat de politieacademie aan kan. Ongeveer 2 klassen per jaar, dat heet maximaal. Maar er waren 8 jaar lang geen klassen geweest. Dat betekent dat als je zo lang geen instroom hebt, dus 110 klassen, 110 personeel, maar wel uitstroom, van zo'n mensen te bijna pensioen, dan heb je gewoon onderbezetting. Het is niet van vandaag. Was de actie van morgen een verrassing voor u? Ja, ik zag het wel een beetje. Ik heb wel in de wandelgang gehoord dat men mogelijk een walkout zou gaan organiseren. Maar dat het nu op deze manier gebeurde was enigszins een verrassing, omdat er voor het probleem bij die recherche ook oplossingen zijn gekomen. Daar gaan mensen naar de recherche toe. Er liggen een paar brieven op tafel. En er moet maandag worden geantwoord. Krijgen ze een antwoord en een antwoord waarmee ze terug hebben? Ze krijgen zeker een antwoord. En ook een gerust antwoord. Pero Amitafa, ik ben van feiten. No? Dus ze krijgen alle feitelijke antwoorden. En dan zullen ze ook zien wat het probleem is. Pero ik heb altijd gevraagd om in gesprek te gaan. Als je niet in gesprek komt, maar roept, ja, ik wil eerst acties zien, dan is het een beetje lastig. Want voordat je een probleem wil oplossen, moet je eerst het probleem begrijpen. En dat doe je het beste door met elkaar te praten. U was verrast, maar waarom? Want u had gesproken met hen. Nee, ik heb nooit met ze gesproken. Het had een vergadering, maar je was niet bij de vergadering. Je was buiten de land en je hebt gezegd dat als je terug op een eiland bent, ga je met hun zitten. Maar tot nu toe heb je niet gedaan. Nou, ik heb nooit een uitnodiging gehad. Ik heb ook geen uitnodiging afgeslagen. En er is continu met de mensen gesproken, met de verantwoordelijke politiechef. Die is altijd in gesprek gebleven. Pero met dat comprender, de zorgen zijn bekend. En dat er een oplossing moet komen is ook duidelijk. Maar die oplossing is ook gekomen. En wat ik niet wil zeggen, ik begrijp de zorgen. En ik heb respect voor de collega's dat zij ondanks die onderbezetting nog steeds zo goed werk leveren en zich blijven inzetten. Maar ik zeg ook dat die onderbezetting is niet van vandaag. En die los je niet op met mensen verschuiven. Want als ik mensen weghaal bij de districten van deze mensen, dan gaan we volgende week staken met de districten. Het behoeft een duurzame oplossing. Continue instroom is noodzakelijk. En continue aandacht voor de politiecapaciteit. Vanmorgen hebben ze gezegd dat ze werken meer dan 16 uur per dag. Hebben jullie een nieuwe plan voor hun? Dat ze minder uren kunnen werken? Nou ja, kijk, ze werken keihard, dat klopt. En dat wordt ook gerespecteerd. Maar iedereen, nogmaals, kijk, Bomester comprender, kijk, het is een ketenbreed probleem. Niet alleen bij één afdeling recherche, het is overal. En ik heb vanochtend ook gehoord dat er brieven zijn gestuurd. Die brieven van het Openbaar Ministerie zijn niet aan de korpschef gericht. Zijn gericht aan de minister van Justitie. Het OM heeft gezegd, overal dingen keten die justitie onder bezetting. Naar KIA, naar KPA, per de Tambe, naar Openbaar Ministerie. Het is niet aan de korpschef gericht. Weet je, het probleem is een probleem wat al jaren bestaat. En
waar we oplossingen voor moeten bedenken. Dat zullen we blijven doen.